Heel veel amateurvoetballers dromen ervan om prof te worden, waarbij de Premier League vaak het Walhalla is. Die gedachte zal een jonge jeugdspeler van West Ham United ook gehad hebben. De betreffende middenvelder speelde zijn wedstrijden voor de onder 21 van zijn boyhood club. Totdat hij vertrok naar een amateurclub spelend in de National League, het vijfde Engelse niveau. Zijn droom moest even de ijskast in. Of toch niet? Football Chronicles. We hebben het natuurlijk over Pelly Ruddock Mpansu. De eerste speler ooit die met dezelfde club van de amateurs naar de Premier League is gegaan. De in Londen geboren Mpansu had niet heel veel uitzicht op een rol bij het eerste elftal van West Ham. Niet gek, als je je bedenkt dat daar spelers als Alou Diarra, Yossi Benayoun, Mark Noble en Joe Cole rondliepen. Maar de middenvelder maakte in 2013 wel zijn debuut. Al was het maar in een League Cup wedstrijd tegen Burnley. Een flinke stap terug volgde. Luton, zo'n 50 kilometer buiten Londen, was de bestemming. In Mpansu's eerste seizoen wisten de Hatters meteen te promoveren naar de League 2. Toen na 4 seizoenen ook promotie naar de League 1 was gelukt, ging het snel. In een van zijn beste seizoenen op Kenilworth Road wist Mpansu als kersverse promovendus meteen weer te promoveren. Het op één na hoogste profniveau was nu bereikt. En de droom van het clubicoon was weer springlevend. In de tussentijd had de middenvelder ook zijn debuut gemaakt voor de Democratische Republiek Congo. Hij kwam niet in aanmerking voor Engeland, dus koos hij eieren voor zijn geld. Al speelde hij tot nu toe pas 2 interlands voor de Afrikanen. Het eerste jaar in de Championship was niet al te denderend. Met een 19e plek en een doelsaldo van min 28 moest het echt stukken beter. En zo geschiedde. Na een 12e en 6e plek eindigde Luton Town afgelopen jaar op een nette 3e plaats. In de play-off finale werd vervolgens het Coventry City van oud-Feyenoorder Gustavo Hamer verslagen. En het voetbal Walhalla was bereikt. Een heel mooi vervolg van een flinke stap terug. En of Luton er nou in blijft of niet, Pelly Ruddock Mpansu ziet zijn naam in ieder geval terug in de geschiedenisboeken.